We zijn hier op een mooie julidag in Nederland. Het is 16 graden en het regent. En we hebben een Range Rover bij ons. Dit is de Sport Supercharged, de 5 liter, die we al 5 keer eerder hebben gedaan. En het betreft hier ook nog eens een Special Edition. Het is namelijk de Dynamic Edition. En dat betekent 20-inch velgen en een mooie witte kleur. Maar ik hou niet zo van wit, dus kijken of we daar iets aan kunnen doen. Wat verdomme! Zoals jullie konden zien zijn we ook even over rood gegaan. Ondanks dat hij sport heet, kan hij dat zeker. Het blijft natuurlijk een Range Rover. Hij heeft hier het hele instelbare onderstel voor de aandrijving en het differentieel en weet ik wat allemaal voor zand, gravel, sneeuw, gras, rotsen. En dan zie je gewoon dat hij het zeker wel kan. Alleen zitten hier wel Sport Contact straatbanden op. Dus die helpen niet echt bij de grip. Maar het vierwielaandrijving systeem werkt zo goed dat je gewoon in zeer los zand en op hellingen, dat die grip gewoon nooit verdwijnt en dat je gewoon echt plankgas door het zand kan. Ik kan deze mooi vergelijken met de vorige Sport. Daar heb ik ook redelijk wat kilometers in mogen maken. Dat was de 4.2 Supercharged natuurlijk, met 420 pk. Dan zie je wel dat die facelift gewoon een enorme bak vermogen erbij heeft gekregen, van 24 naar 15, wat gewoon bizar veel is. En ze zijn allebei natuurlijk gewoon snel. 7.6 is ook niet langzaam voor zo'n grote bak. Maar deze fabrieksopgave is 6.2 en nou hebben we de 0 naar 100 tijd even gemeten. Kijken jullie even mee. Vrij. Zoals jullie konden zien doet deze auto dus 5,1 seconden naar de 100. De fabrieksopgave is 6,2 en volgens mij is dat geen ongelukje. Dat verschil is zo groot, het kan haast niet. Ik denk eerlijk gezegd dat het komt omdat hij wel heel dicht in de buurt zit van de XFR. Die doet 4,8, deze 5,1. Dat dit beest 3/10 langzamer is naar de 100, dat kan Jaguar Land Rover natuurlijk niet verkopen. Ik denk dat je dan een hoop ontevreden XFR-rijders zou hebben. En hij komt natuurlijk ook vrij dicht in de buurt van de XKR die 4,5 doet. Voor wie is deze auto nou bedoeld? Want het is natuurlijk gewoon een volslagen idiote auto.
Enorm bakbeest met een lel van een V8 voorin met 510 pk. Het verbruik is echt enorm. Het slaat helemaal nergens op. Dus volgens mij is dit de auto voor de man die bij de pomp lekker op zijn Blackberry staat te kijken. En niet vol afgrijzen naar de nummertjes staat te staren die op de pompmeter maar op blijven lopen. Het merendeel van de Range Rover Sport Supercharged die nieuw gekocht worden, die zullen zelden tot nooit een modderspoor of zandpad tegenkomen. Worden waarschijnlijk vooral voor op de straat gebruikt en dat is ook prima. Het weggedrag is zoals je zou verwachten. Het is niet sportief. Hij heeft wel een mooie dynamic stand, maar er gebeurt niet heel veel. Hij helt nog steeds flink over. Wat ze wel leuk hebben gedaan is dat ze het Supercharger fluitje, die hebben ze wat meer aanwezig gemaakt dan bij de Jaguars. Bij de Jaguars wordt het er een beetje uitgefilterd, lijkt het wel. En bij deze is het gewoon echt aanwezig. En dat is gewoon echt leuk. Je hebt eerst een beetje dat onheilspellende lage geluid. En naarmate je hoger komt, komt steeds meer een Supercharger fluitje erin. Het interieur is natuurlijk gewoon prima in orde. Overal lekker leer, het voelt allemaal goed aan, grote knoppen. Flippers achter het stuur, ik weet niet waarom die er zitten, want die gaat er nou flipper in een Range Rover. Beetje overbodig. Het is wel een beetje krap hier binnen. Als je de auto van buiten ziet, dan denk je wat een enorm ding. Maar als je erin zit, dan voelt het allemaal wat minder ruimtelijk aan dan zou mogen. Daar zouden ze wel iets aan kunnen doen.